Lekker romantisch met een kaarsje erbij. Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben Jill, het is vandaag donderdag en het is 8 uur fucking 's ochtends. Ik ben al helemaal klaar. Ik heb zometeen weer rijles. Ik heb de hele ochtend rijles. En ik heb net Coco even uitgelaten. Ik ga nu even een bak koffie voor mezelf zetten. En even wat kleins eten. En dan heb ik weer rijles. Dus dan ga ik weer lekker rijlessen. Ik heb weer rijles bij Marcel in de mini. Dat vind ik wel leuk. En 's middags ga ik nog even editen. Lekker uitrusten. Vrijdag moet ik nog video opnemen. En dan in principe ben ik eigenlijk klaar voor deze week. Dus dat is wel chill. Dus misschien dat ik nog een video kan opnemen voor volgende week. Oh, ik ben echt moe gewoon. Maar goed, geef het allemaal niet. Ik ga even kijken of vanochtend nog wat vergeten is hier in het huis. En dan gaan we er maar iets van maken vandaag. Of in ieder geval van deze ochtend. Ik ga 's middags als ik terug ben eerst gewoon echt even powernappen. Ik kan het echt niet meer. Ik ben echt een newbie wat dit betreft al vroeg opstaan. Time to go. Ik ga even mijn schoenen aandoen. En trouwens, ik wil wel even wat zeggen. Want ik kreeg heel veel vragen over het feit. Ik had laatst heroïne op mijn lippen. En daar kreeg ik dus heel veel commentaar op. Van, joh, je zegt dat je heroïne op je lippen hebt. Maar zo heet de lipstick van MAC. Die heet heroïne. Als je me niet gelooft, google het even. Het is echt zo. Ik gebruik geen drugs, jongens. Ik heb nog nooit ook maar enige vorm van drugs gebruikt. Trust me. Ik ga mijn schoenen aantrekken en ik ga lekker rijlessen. Ik ben dan wel wat meer wakker. Ik ben 's ochtends nooit echt heel erg te genieten eigenlijk. Goed, komt goed. Ik weet dus niet of ik de enige ben, maar ik heb dus speciale rijles schoenen. Deze schoenen van de Primark, die hebben een beetje een dunnere zool. En die trek ik echt het liefste aan tijdens het rijlessen. De vorige keer had ik mijn Dr. Martens aan, maar die zool is veel te dik. En hiermee heb ik het veel beter onder controle, zeg maar. Dus dit zijn mijn rijles schoenen. Ik ben benieuwd of ik de enige ben die echt speciale schoenen aantrekt voor het rijlessen. Ik heb zelfs voor mijn examen, doe ik een speciale parfum op. Dezelfde parfum waarmee ik ben geslaagd voor mijn theorie-examen. Die ga ik ook opdoen als ik straks op moet voor mijn praktijkexamen. Ik hoop dan dat ik gelukt ben. Ik ben wat dat betreft best een bijgelovige tut. Maar ja, geeft helemaal niet. Je moet een beetje vertrouwen hebben in jezelf. Nou, shoes en aan. Let's go. Ik ben nu aan het wachten. Ze zijn nog over het een en ander aan het doornemen en zo. Hierachter is het Beatrix Theater. En daar speelt nu de Bodyguard. Vroeger was het dus echt een musical lipo. Ik zou daar echt best wel graag nog een keer naartoe willen, maar ik weet dat mijn zus ook heel graag wil. En nou woon ik zo dicht in de buurt. Maar ik vind musicalkaartjes de laatste tijd gewoon zo duur. Goed, ik ben wel weer een beetje zenuwachtig. Dat heb ik iedere keer, ook omdat er hier één grote chaos is. Een keer telkens uit moet rijden, maar het komt wel goed. Ik heb er vertrouwen in. Tot 3 tellen bij de koppeling, dan komt alles goed. Je moet gewoon altijd tot 3 blijven tellen. En zoals Basie altijd zei van Basie en Adriaan, altijd blijven lachen. En ik word bijna aangereden door de auto, maakt niet uit. Kan allemaal nu terug. Zo, ik ben weer klaar met rijles. En we zijn goed op schema, dus dat is goed nieuws. We hebben vandaag achteruit inparkeren gedaan. En die had ik 2 keer helemaal goed. De eerste 2 keer ook. Dus dat is wel fijn. Ik had verwacht dat dat een stuk moeilijker was, maar dat viel eigenlijk wel heel erg mee. Dus daar ben ik wel blij om. Milo ging vandaag echt bizar laat slapen. Die had een of ander nieuw spelletje uitgevogeld. En die zal nog wel slapen als ik zo thuis kom. Maar ik denk dat ik zelf ook heel snel ga poweren heb als ik thuis ben. En ik ga pepernoten bakken, want daar heb ik zin in. Ah, het gaat vanmiddag als het goed is toch de hele avond regenen. Dus ik vind het allemaal hartstikke prima. Lekker op naar mijn warme huisje. En mijn hondje die er nog heel even is. Coco. En ik ben weer thuis. Ik heb direct al even Coco uitgelaten. Ik ga nu even editen. Weer verder met mijn administratie. En gewoon, mijn lippen doen trouwens helemaal pijn. Ik denk dat ik die lipstift heel erg af ga halen. En dat ik dan gewoon heel veel Purol ga smeren vandaag. Want het doet echt zeer. Het wordt echt weer droger weer. Oh, het bloedt ook. Leuk. Dus dat ga ik even doen. En even lekker warm thee zetten of zo. Want het is potverdikkie koud. En het gaat vanmiddag de hele middag regenen. Dus helemaal top. Ga ik lekker de hele middag thuis zitten en lekker pepernoten bakken straks. En trouwens, jullie vroegen of ik een recept had of dat ik wou filmen dat ik aan pepernoten maken was. Maar het is zo simpel dat ik kan daar geen extra video over maken. Het is namelijk gewoon deze die ik gebruik. En dat is gewoon alleen water toevoegen. Dat is echt freaking alles. Dus dat is niet echt een video waardig of wel. Goed, ik ga eerst even lekker YouTube video's kijken. Betrapt. Ik zie jou wel.
Ik heb net een video van morgen geëdit en wel heel leuk en aardig dat ik vertel dat ik in de hitkrant sta. Maar ik heb het helemaal niet laten zien. Dus dat zal ik wel even laten zien. Ik lag er wel even op tafel, dat is beter licht. Ik sta in ieder geval deze hitkrant. With the boys. Maar het is maar een klein stukje hoor, maar het is wel leuk. Want ik heb dus nog nooit eerder in een tijdschrift gestaan. Dit is zeg maar mijn eerste keer. En vele YouTubers hebben het allemaal een keer in een tijdschrift gestaan en zo. Voor mij is dit dus echt heel bijzonder. Maar ik sta dus onder YouTube Roll the World. YouTube neemt de wereld over en dan allemaal YouTubers. En dan sta ik hier. Zeg maar, dit is de pagina. En dan hier allemaal Amerikaanse. Suela natuurlijk, Joey, Tyler. En dan hier staat Monica. Dan staat hier Stuk TV, Sabrina en dan sta ik hier. Als je het wil lezen, kun je het nu lezen. Moet je hem heel veel pauze zetten. Maar goed, dit is het eigenlijk. Ik heb er meteen 3 gekocht. Omdat ik er ook eentje aan mijn ouders wil geven. Omdat ik weet dat ze dat heel erg leuk vinden natuurlijk. Mijn moeder had het echt meteen al op Facebook gezet. Super schattig, omdat ze zo trots op me is. Dus ja, dat was wel heel erg leuk. Ik denk, ja, dat moet ik wel even laten zien. Want anders hebben jullie er nog geen kut aan. En nou ga ik heel even lekker op de bank liggen. Heel even dekentje pakken en heel even lekker een powernapje doen. Ik heb lekker lang geslapen en ik ga nu pepernoten bakken, want het is kut weer en ik heb er zin in. En ik kreeg net weer zo'n toetige foto van Pim. En ik heb hem weer op Instagram gezet. En trouwens, met 8 weken gaat mijn fokker altijd een fotoshoot doen. Maar mijn fokker gaat altijd met 8 weken gaat ze een fotoshoot doen samen met de puppy's. En er komen zulke bizar mooie foto's uit. Dus dat vind ik echt super leuk dat ze dat doet. Dan heb je echt wel vast leuke mooie foto's van Pip. Ik ga lekker pepernoten bakken. Gewoon van de bak. Wat ik straks ook niet zie. Maar wel super yummy. En ik heb ook een pak gehaald voor speculaas. Maar dit is in principe ook speculaas. Misschien maak ik er wel gewoon koekjes van. Kijk even. Lekker! Hello everybody! Ik ga eten koken. Ik ga maken. Ta-da-da-da-da! Andijvie stampelt uit de oven. Dat lijkt me zo super lekker. We hebben echt aardappelen, jongen. Daar kun je echt heel je pan kun je bij me maken. Eigenlijk doe je gewoon hetzelfde als dat je normale andijvie stampelt maakt. Je kookt aardappelen, je gooit daar dan later andijvie bij. Die was je goed uit. En dan ga je wat boter laten smelten. In een pannetje. En dan doe je daar wat melk bij. En dat voeg je dan erbij. En dat stamp je met z'n allen door elkaar. In een groot feest. En dan ga je spekjes bakken. En die voeg je dan ook toe. Want bij een stamppot horen gewoon echt spekjes. Alleen dan doe je, wanneer het zeg maar klaar is, doe je het in een ovenschaal. En dan giet je er nog wat kaas overheen. En dan doe je het nog heel kort heel veel in de oven. Zodat die kaas er ook lekker overheen smelt. En dan is het zeg maar ook klaar. Alleen dan is het net iets anders. En het klonk heel erg lekker. Ik heb het eerlijk gezegd nog nooit zelf gemaakt. Dus ik weet niet of het lekker is. Maar we gaan het gewoon proberen. Ik ben echt een stamppottenmeisje. Dus het klinkt heel lekker. En het is toch niet zo heel veel moeite wat je meer moet doen. En morgen ga ik naar Wesley en Carlijn toe. En het gaat super, super goed met Mira. Ze was al met mijn knuffel aan het spelen. Met mijn olifant die ik heb gegeven. Dan zien we morgen hoe het weer met haar gaat. Dus dat is wel leuk. Want ik ga natuurlijk straks ook weer op vakantie. Dus dan zie ik ze ook weer even niet. Want ik heb het volgende week echt mega druk. En mijn examen komt er steeds sneller aan. Ik heb volgende week maar 1 rijles. Maar ja, komt goed. Goed, ik ga heel even de aardappels schillen. En dan ga ik lekker eten koken. De stamppot zelf is nu klaar. Het enige wat nou nog moet gebeuren is er wat kaas overheen worden toegevoegd. Dus dat gaan we nu doen. En dan kan die in de oven in op 200 graden ongeveer een kwartiertje of zo. Nou, de ovenschotel zit erin. Het ziet er al lekker uit. Ik ben zuur aan het maken. Ik heb de hele keuken al opgeruimd. Dat is echt chill aan een ovenschotel te maken. Dat je, als je moet wachten, dan kun je de keuken zeg maar alvast schoonmaken. Ik ben zuur aan het maken, maar ik weet helemaal niet of dit nodig is. Maar ja. Want normaal gesproken eet ik altijd andijvie-stamppot met zuur. Maar daar zit er ook al kaas overheen. Dus ik weet niet of het dan te machtig is. Maar ik heb sowieso extra andijvie gemaakt. Omdat morgen eet ik niet thuis. En dan zou Milan eventueel dit nog kunnen eten. Want als Milan zelf moet gaan koken, dan hij gaat altijd eten bestellen als ik niet thuis eet. Want morgen eet ik bij Wesley en Carlijn. Dan heeft hij in ieder geval wel gewoon normaal eten. Goed, ik heb de tafel helemaal gedekt. Lekker romantisch met een kaarsje erbij. En hier komt soms de jus in. En dan gaan we lekker eten. En het is klaar. Het ziet er super lekker uit. Dus ik hoop ook dat het super lekker zal smaken. Ik heb de jus toch maar in een ander bakje gedaan. Want ik was bang dat het glas anders zou springen. En ik kwam er net achter dat we helemaal geen jus-lepel hebben. Dus ik heb een soeplepel daar neergelegd. Maar goed, wij gaan lekker eten. Eet smakelijk. Zo, het is 1:30 en ik ga douchen. En dan ga ik naar bed. Ik kom morgen wel weer bij tijds vroeg op. Omdat ik morgen naar Nijmegen toe ga. Oh, mijn lens is weer helemaal kut. Nu zie je het goed. Nu zie je echt, zeg maar, als ik dit doe, zie je echt die lens. Ik heb televisiegala gekeken. En ik vind het super leuk dat Syndroom heeft gewonnen. Ik was zelf, was ook voor Expeditie Robinson, maar ik vind het eigenlijk alle partijen gewoon heel erg. En ik heb lekker wat video's gekeken.
Mijn haar wordt weer wat geler. Dus eigenlijk moet ik het weer even wassen met zilver shampoo. Maar volgens mij, ik weet niet meer zo goed wanneer ik het voor laatst heb gewassen met shampoo. Want ik wil het echt maar 1 keer in de 2 weken wassen. Ja, ik ga denk ik wel even wassen. Ik heb morgen namelijk meer de tijd om haar te gaan doen. Ik denk dat ik het morgen niet ga krullen. Of misschien een beetje of zo. Ik ga even kijken wat ik... Of misschien een leuke haartutorial kan vinden. Of in ieder geval iets anders met mijn haar doen. Maar ik ga nu pas slapen. Dat is een feit. Ik heb niet echt heel veel interessants gedaan vandaag. Maar morgen wordt weer een leuke dag. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. Welterusten. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei doei. Op wie moeten we nog wachten? Ah, doe niet zo vaak. Dat is nooit het geval.